Zo, Steve. Jongen. Ja. Heb jij nog films gezien de afgelopen tijd? Ik heb nog films gezien de afgelopen tijd. Welke? Ja, zelfs meer dan dat ik verwacht zou hebben. Dat is net zoiets als ik heb te veel geld of zo. Nee, maar meestal ben ik meer althans de laatste tijd meer een serie kijken. Ja, jij kijkt veel tv-series. Film kijken. Ja. En af en toe dan heb ik zo even de geest en dan jaag ik er gewoon even een stuk of wat films doorheen. Maar ik ga ze natuurlijk niet allemaal benoemen, dat zou een beetje onzin zijn. Wat ik er even... Maar er zoveel? Hè? Maar er zoveel? Nou, toch wel een stuk of 5, 6 of zo. Oké. Maar aangezien we natuurlijk geen afleveringen van een half uur meer gaan maken, willen maken. dacht ik het dit keer maar even wat korter. Nee, wat ik er in ieder geval even uit wil lichten. Omdat het namelijk wel een soort van verrassende voor mij was. Dat was What We Do in the Shadows. Dat heb ik voorbij zien komen. Dat is een film van Taika Waititi. Bekend als de regisseur van Thor Ragnarok en van de Mandalorian aflevering. En die heeft... Hij heeft vroeger een horrorfilm gemaakt in zijn jonge jaren. Wendigo. Ja, klopt. Ja. Maar die heeft dus ooit met een paar maten van hem heeft hij een soort mockumentary gemaakt. Dus voor de mensen die dat niet weten. Zeg maar een film. Gefilmd in documentaire stijl. Met interviews met mensen. Maar die film die was dus eigenlijk. Hij en zijn maten spelen dan vampieren. En er wordt een interview met ze opgenomen, zeg maar, een cameracrew die dan een dag in het leven van die vampieren volgt. Dat is, in eerste instantie was dat een short film van give or take een half uurtje. En dat was echt heel grappig. Dat heeft hij uitgewerkt naar... dat is toen uitgewerkt naar een volledige film. Nou, in de basis kwam het er een beetje op neer. In Nieuw-Zeeland, want daar komen ze allemaal vandaan, die gasten. In Wellington was er een soort Comic-Con, maar dan voor vampieren, zeg maar. Een soort convention. Ja. En de cameracrew volgt dan een groepje vampieren die mekaars roommates zijn in de aanloop naar die convention. Mm-hmm. En nou ja, ze zijn dus eigenlijk met van alles bezig. Ze wandelen gewoon over straat, ze gaan uit in Wellington en ze lopen natuurlijk tegen de gebruikelijke dingen aan als... zij zijn vampieren, dus ze mogen niet overal naar binnen, ze kunnen niet overal naar binnen. Ze moeten mensen uitnodigen bij hun thuis om hun bloed te kunnen drinken, want ze moeten natuurlijk wel eten. En dan alles echt in een documentaire stijl, inclusief politieagenten bedazzelen, zeg maar, zodat ze niet in de gaten hebben wat er gebeurt. En dat is echt heel grappig. Ik bedoel, ik ben, zoals je weet, niet zo heel erg sterk met comedy. Ik ben daar best moeilijk in. Zit er zoals je het vertelt al, zoals het mij overkomt, zit er nogal een beetje een soort inclusiviteitsthema onder. Of begrijp ik je verkeerd? Als in? Nou, dat die vampieren dan zeg maar een soort metafoor zijn voor groepen, sociale groepen ik heb bij het kijken van die film niet de indruk gehad dat er een hele diepere betekenis achter zat. De indruk die ik erbij kreeg was meer een beetje dat je hebt een paar gasten die zitten in de kroeg en die denken, oh, what the hell, let's do this. Ga gewoon voor de gein een filmpje maken. En ja, dat is de social justice onderliggende thema's ben ik niet tegen. Nou, dat proefde ik een beetje uit hoe je het vertelde. Je kan er natuurlijk van alles achter zoeken als je dat zou willen. Er zijn ook mensen die dat ongetwijfeld doen. Er zijn ook ongetwijfeld mensen die dat doen, maar als ik ook wel eens interviews met die Taika Waititi zie, dan heb ik van hem niet de indruk dat hij zich daar zo heel erg druk om maakt. Dat hij gewoon meer zoiets heeft van ik wil gewoon een lekker film maken. Maar hij heeft dat niet altijd alleen maar zelf te vertellen. Nee, als hij een film moet maken in opdracht van een productiestudio. Dit is allemaal nog veel
in de tijd dat hij nog gewoon veel kleiner een indie film was. Ja, oké. Hij heeft het zelf gedaan? Ja. Oké. Ja. Die film is later ook nog verder weer uitgebreid naar een serie. Ik kwam hem misschien was het dat. Ik kwam hem tegen. Ik heb er verder niet zoveel aandacht aan gegeven op een of andere manier. Het zijn ook special effects die echt gewoon van iets hoger dan amateurniveau zijn, zeg maar. Maar het is echt allemaal gewoon heel klein, heel erg bijna filmschool-achtig niveau, zeg maar. Ja, okay. Maar wel juist daardoor ontzettend leuk. Omdat het zo onbevangen is. Het blijft comedy, dus je moet er wel... Het is comedy? Het is wel comedy. Oké. Niet slapstick comedy, nee. Maar je merkt wel van het is een mockumentary met een comedy. Dat heeft Waititi toch wel een beetje, want dat merkt je aan Thor. Maar waar ik bij Thor een beetje afhaakte op de wat meer slapsticky comedy hoek die inging. Met We're the Revengers. Was dit het niet. Dit was echt meer de onbevangen gasten onderling. Ja, gewoon gein. Oké. En dat trek ik beduidend beter. Ja, het is ook een film die duurt maar iets van 1,5 uur of zo. De originele shortfilm, die is een half uurtje. Staat op YouTube, voor het geval je hem wil kijken. Het is echt heel oké, ik zal eens opslaan. En er zijn 2 spin-off series van gemaakt. Eentje over de Wellington Police Department. Die volgt 2 agenten die dan een soort Mulder en Scully zijn. Maar die eigenlijk zoiets hebben van dat bovennatuurlijke, dat bestaat helemaal niet, weet je. Komen dan een vampier tegen. Je ziet wel een beetje bleek, weet je wel. Het is een beetje corny, maar wel op een goede manier corny. Oké. Dus dat was er eentje die verrassend vond, in ieder geval. Oké. Ik ging er een beetje... Welk jaar? De originele shortfilm, die is denk ik gewoon een jaar of 10 oud. En deze film kwam uit 2014 uit mijn hoofd. Oké. En de serie die is dan weer van een paar jaar later. Wat deed je nog meer? Wat ik gisteren gezien heb. Nee, eergisteren alweer inmiddels. Nee, gisteren. Was de laatste van Chadwick Boseman. Ma Rainey's Black Bottom. Dat is een film die staat op Netflix waarin die een trompetist speelt. Wacht even. Speelt zich af echt in de hoogtijdagen van de Mississippi Delta Blues, was hij al ziek, zeg maar. Toen was hij al ziek. Ja. In hindsight zie je het wellicht ook een beetje aan af. Hij heeft niet meer dat formaat wat hij als Black Panther had, zeg maar. Mm-hmm. Maar eigenlijk met Viola Davis ook. Viola Davis speelt een blueszangeres. Echt zo'n Mississippi Delta blueszangeres. Mother of the Blues. En die gaat naar Chicago om een plaat op te nemen. En Chadwick Boseman is de trompetist in haar begeleidingsband. En die film is gebaseerd op een toneelstuk. En op diezelfde manier is het ook een beetje gefilmd. Het speelt zich eigenlijk maar af in 2 ruimtes. De band repetitieruimte, kleedkamer en de opnameruimte, de studioruimte. In Chicago, in Chicago. Die zijn allebei in Chicago, in hetzelfde gebouw. Want ze komen daar binnen en de producer zegt tegen de band van joh, daar is je kleedkamer, ga maar vast even repeteren en oefenen en inspelen en wat je ook doet. En ben je ook nog, je werd er ook nog, maar dat is meer muziekinhoudelijk nieuwsgierigheid van me, waarom een Mississippi, een Delta Blues band naar Chicago gaat en niet naar Nashville. Omdat in die tijd het wordt in de film niet heel erg naar voren gehaald. Maar dat want het is een andere blues, hè? Dus dat Chicago... is weer een beetje mijn eigen achtergrond die ik daarin weet. Ik pretendeer ook niet daar alles van te weten, maar ik weet dat er op enig moment in de geschiedenis zijn er heel veel zuidelijke muzikanten. Zij kwam dan uit Georgia, als ik niet vergis. Zijn naar Chicago gegaan, omdat daar een hele nieuwe dat was een scene opkwam, zeg maar. Ja. En heel veel van die Delta Blues muzikanten die zijn daar naartoe gegaan om daar muziek te gaan maken.
Maar goed, die hele film die gaat dus eigenlijk een beetje over de spanning tussen Chadwick Boseman als trompetist, die zijn eigen idee heeft over muziek en die daar wat meer jazzy in wil gaan doen, iets meer leven in die muziek wil brengen. Mm-hmm. En Ma Rainey, de zangeres, die gewoon echt die klassieke Delta blues wil vasthouden, zeg maar. En Chadwick Boseman, die dus al zijn eigen muziek geschreven heeft en die dan met die producer wil gaan werken om zijn eigen band samen te stellen en daar heel groot in wil worden, zeg maar. En dan uiteindelijk onvermijdelijk ook door die studiobaas natuurlijk weer wordt neergetrapt van ik stel je muziek en houdoe en bedankt, hè. Mm-hmm. Goed, het hele idee dat die film zich afspeelt in 2 ruimtes. En in die muzikantenruimte, die kleedkamer, zitten ook die muzikanten onderling gewoon verhalen uit te wisselen, weet je wel. Oké. En in de studio wordt eigenlijk niet eens zoveel gedaan, behalve opgenomen. Maar het is allemaal heel klein. Het is heel de muziekfilm, zou je het een muziekfilm noemen? Nee. Er wordt muziek ingemaakt. En er zit ook gewoon echt een hele fijne, wat mij betreft, hele fijne soundtrack achter. Maar ik hou wel van dat genre. Maar het is echt een karakterfilm. Oké. En ja, hier en daar slaan ze misschien een beetje door in het... Het blijft natuurlijk een beetje de blanke producer en de zwarte muzikant. Die rassenongelijkheid, die wordt er af en toe wel een beetje doorgedrukt, zeg maar. Maar niet genoeg om het... Voor niet vervelend. Het gaat echt om de karakters en de verhalen onderling. Oké. Dan dat het echt een heel groot sociaal kritisch ding wordt, zeg maar. Ja, maar het klinkt wel, zoals je het vertelt, klinkt wel interessant. Ja, zowel Chadwick Boseman als Viola Davis krijgen daar Oscar-buzz voor. Nou is dat in het geval van Chadwick Boseman misschien ook wel een beetje logisch, want dan krijg je natuurlijk het Heath Ledger idee, zeg maar. Ja. Hij is dood, dus hij moet een Oscar krijgen. Ja. Maar in dit geval denk ik dat het niet eens heel onterecht is. En Viola Davis ook. Ik bedoel, ik ben niet stuk, zoals je weet, van zijn Black Panther personage in het MCU. Ja. Niet omdat ik nou zozeer vind dat Boseman dat zo slecht doet. Hij doet wat hij kan. En je voelt ook wel dat hij wat kan. Alleen, ik heb het gevoel dat het niet de juiste acteur is voor die rol. Maar dat is een ander verhaal. Ik heb kritiek op Black Panther, dat weet je. Ja, en die deel ik ook wel, hoor, deels. Maar in deze film... Ja, dat kan. Komt hij daarin, denk ik... Vind ik overigens ook beter uit te verven. Ja, ja, dat kan heel goed, want je proeft wel... Hij heeft ook gewoon een heel verrassend einde, die film. Je proeft wel, dat voel ik zelfs aan Black Panther, dat er wel een goed acteur in hem schuilt. Ja. Weet je wel, alleen het wringt in... Nou ja, goed. Andere discussie. Ja, daarom. Ik deel in ieder geval deels ook wel met je. Maar ja, hierin komt hij echt wel veel beter uit de verf. Oké. Nou, het klinkt wel interessant. Het is echt wel... Ja. Wat mij betreft in ieder geval een aanrader. Oké. En de derde film die ik gezien heb, dat was er eentje die ik op herhaling heb gegooid. Ik heb weer eens naar de Japanse Ring gekeken. Hey. Ja. Dat was ook, denk ik al, misschien wel een jaar of 15 geleden dat ik die voor het laatst gezien heb. En hoe hield hij zich? Goed. Ja? Ja. Kijk, het voordeel van Ringu... Ik heb hem ook al een poos niet meer gezien. Het voordeel van Ringu is natuurlijk dat het eigenlijk 0 effects heeft. Er komt 0 bloed in. Het is ook een hele kleine film eigenlijk. Ja. Met heel veel karakterwerk. En een paar scares hier en daar natuurlijk, maar dat maar het hele gegeven van die film, de videoband. Ja, het is inmiddels Hello Kids. folklore geworden, zo'n beetje. Ja. Een YouTube filmpje. Maar dat hele idee, dat blijft eigenlijk nog heel goed overeind. Ja. Ik bedoel,
Ik heb wel... Kijk, die film die is nu, wat god het zal zijn, 20 jaar oud misschien? Ja, zoiets. 1999. Ja, dat 21 jaar oud. Ja. Ja, het is wel oud, maar niet zo oud. En zelfs toen was die al heel, heel gritty, heel erg. Ja. En dat heeft hij nu nog steeds. Ik heb wel die Amerikaanse remake niet zo lang geleden. Is dat? Ja, niet zo heel lang geleden, een maand of wat geleden. Weer eens voorbij laten komen. En die hield zich ook, dat is geen slechte film. Nee. Je bent eigenlijk, je reflex zou zijn dat een Amerikaanse remake van oorspronkelijk materiaal is anders. Niet goed kan zijn, weet je wel. En vaak is dat helaas ook zo, maar in dit geval niet. Ik heb ook een beetje van die Amerikaanse remake het idee dat het eigenlijk net een iets andere insteek is dan wat de originele... Maar het gaat mis als ze juist precies dezelfde insteek willen maken. Want dat zag je bijvoorbeeld aan Quarantine. Ja, maar in dit geval bij Ring vond ik ze wel zo wezenlijk verschillend. Zeg maar, hetzelfde gegeven, maar het wordt op een andere manier uitgewerkt. En die hield zich ook, daar was ik eigenlijk een beetje door verrast. Ik heb niet bij Hollywoodfilms heb je sneller dat ze oud worden dan dat je dat viel met Aziatische films. Ja, en dat viel met deze mee. Oké, cool. Ze hadden, denk ik, Sadako hadden ze iets anders moeten benaderen, vind ik. Ze hebben daar een beetje te veel monster van willen maken, terwijl in de oorspronkelijke Ring meer een tragisch figuur was. Meer een, wel eng in die zin. Maar misschien wel juist daardoor. Het is... Terwijl ze er in de Amerikaanse remake een beetje een monstertje van maken. En dat haalt iets van de kracht weg uit het verhaal. Maar goed, dat is misschien ook hoe ik daar naar kijk. Ja. Maar die hield zich... daarom vroeg ik van hoe hield hij zich? Ja. Weet je wel, want ik heb toevallig die Amerikaan en die hield zich... was ik een beetje door verrast. Ja. Ook niet onvergeblazen, maar wel een beetje door verrast. Ik denk, verrek. Ja, nee hoor, kijk, het zal nooit een top 10 film worden van me. Nee. Maar ik heb me er toch gewoon weer heerlijk mee vermaakt. Het was weer lekker. En dan ga ik even, laten we zeggen, wat hoger kijken. Maar het is, laten we zeggen, in de moderne filmgeschiedenis natuurlijk een hele relevante film. Dat heeft die hele J-horror. Ja, absoluut. Afgetrapt, zeg maar. Zoals Blair Witch dat met found footage heeft gedaan. In een J-horrorfilm vind ik ook dat hij nog steeds in de hoogste regionen van de rankings staat. Ja, samen met Grudge. Die heb ik ook toevallig niet zo lang geleden gezien. De oorspronkelijke, John. Ook eens voorbij laten komen. En die doet het ook wel. Ja, die heb ik dan alweer een tijdje niet gezien. Ik weet nog wat ik daar toen van vond, was dat hij een fantastische cinematografie had. Ja, klopt. Ja. De locatie is ook geweldig, dat huis in die cameravoering was zo briljant goed. Ja. Beter dan in Ring. Ja, maar de wereld is in Ring ook wat groter. Ja. Dus het is lastig te vergelijken. Hè? Die Ring volgt dat personage. Ja. En dat heb je met... John is echt dat huis. Niet, dat zijn geloof ik een stuk of 8 hoofdstukjes. Ja. Van iedereen die in dat huis komt en wat er vervolgens mee gebeurt. Ja. Dus de opzet van, het is ook lastig te vergelijken, want de opzet van de film is heel anders. Ook al worden ze heel vaak met elkaar vergeleken. Ja. Maar, het zijn allebei horrorfilms. En allebei Japan. Yeah. En allebei Japans en allebei spooky. Maar, en met een eng wijf. Ja. Maar... Nou, in die zin denk ik dat... ik vind hem zelf zo goed overeind blijven dat ik ook denk dat tot op de dag van vandaag de originele Japanse Ring een van de engste horrorfilms vind die ik ken. Banoem gaat dat met je eens zijn. Ook al zit er geen druppel bloed in. Het is allemaal suspense. Het is allemaal... Heel kort, de essentie... Het is niet dat ik nou echt met een deken over mijn hoofd zit te kijken, maar... Benoem wel, hè? Als Maar binnen... Die gaat zo. Op de engheidsschaal van horrorfilms scoort hij bij mij heel hard. Het is zo dat... en dat is waar Hollywood vaak de mist in gaat. Naar mijn beleving. De
psychologie van de angst. Nou ben ik geen psycholoog, dus het is een beetje armchair psychology hoor. Maar dat is de beste psychology. Oh, oké. Maar de psychologie van de angst is het onbekende. Ja. Waarom zijn mensen eerder bang als het donker is? Dat is omdat ze niet goed kunnen zien wat er gebeurt. Wat er op zaf komt. Ja, wat er gebeurt. Het onbekende is de bron van de pure angst. En dat is die angst waar de horrorfilm, als het goed is, mee speelt. Ja. Daarom is Saw eigenlijk een thriller en geen horror. Het wordt als horror wordt het gerangschikt omdat het zo uitbundig is in al maar het is in zijn essentie een misdaadverhaal. Ja, en met een wat slasher elementen. Ja, maar de engste slasher, waarom was die eerste vrijdag de 13e best wel, kwam die binnen in die tijd, 1980, dus ga even 40 jaar terug. Waarom kwam dat binnen? Omdat je heel lang geen idee had wie dat nou was. Ja. Die iedereen om zeep hielp. Later werd dat Jason. En wist je dat? En met het hockeymasker en dan was die benoemd. En vervolgens was Jason cool, maar werd het meer een soort comic-achtige figuur. Ja. Daar moeten we ook nog eens een keer wat mee doen. Ja, maar de beste slasher kills. Maar de eerste vrijdag de 13e was eng. Ja, klopt. In tegenstelling tot al die vrijdag de 13e daarachter. Ja. Omdat de villain onbekend bleef. Arguably geldt dat zelfs ook een beetje voor de oude Fridays. Nightmares. Nightmare on Elm Street. Ja. De Freddy films. Ja. Ja, daar is het wordt mechanisme natuurlijk al eerder naar voren gehaald, maar het mechanisme is daar ook in iets anders, omdat je daar ligt de spanning op een ander punt. Ja. Want Freddy die komt als ze in slaap valt. En dat kun je maar zo lang tegenhouden. Je kunt maar zo lang koffie drinken en maar zo, enzovoorts. En dan, dus maar zeker in die eerste kwam dat natuurlijk nog wel heel erg aan. Ja, en daar werkte dat op dat niveau. Maar dat is niet helemaal zoals ik het bedoel. En dat is ook het mooie van Ringo. Ze kijken naar zo'n raar filmpje. Ja. En vervolgens op een of andere manier vinden ze een gruwelijk einde na een week. Ja. En heel lang heb je geen idee waarom dat is. Nee. En er zit van alles in. Je hebt de klok waar tegen je vecht. Je hebt een onbekende bedreiging waar tegen je vecht. Waarvan je nog geen begin van begrip hebt van waarom waar het vandaan komt, hoe het werkt, wat het doet. En dat maakt het eng. Nog even los van de visuals, want dat lange zwarte haar wat uit die tv komt. Nu kan je dat spoeven. Ja, maar is dat ook met enige regelmaat vaak gedaan. Maar 20 jaar geleden was dat een novum. Nee, dat klopt. Dus, maar ook die gimmick blijft aardig overeind. Dus absoluut nog een keer het herkijken waard. Oké, ik zal een keer een spin geven. Dus dat was eigenlijk de dingen die ik er even uit wilde lichten. Je hebt je wel vermaakt. Ja, ik heb me zeker vermaakt. Ik heb wel slechtere reisjes gezien. Ja.